In de serie Emiel en de kunst ontmoet ik vandaag een schilder. Hij houdt zich vooral bezig met de Limburgse Maaslandschappen. Ook verscheen er een kunstboek van hem. De kunstenaar van vandaag, Tom Franke. Moest hier bij de galerie Maupertuis een Geulen zijn. Daar is een expositie van Tom Franke. Oorspronkelijk is hij ook uit Geulen. Hallo, meneer Franke? Ja. Emiel en de kunst, hallo. Goedemiddag, Emiel. We zijn hier in Geulen. Ik ben hier geboren in de buurt, ja, vlak 500 meter in vogelvlucht van de galerie af, ja. Ik hou me bezig met typische Zuid-Limburgse landschappen, Maaslandschappen, hoogstambomen, meidoornhagen, prikkeldraad. Alles wat op het moment aan bloesems, wat dus op dit moment veel bloeien. Komt dat doordat u hier bent opgegroeid? Ik denk dat het toch een beïnvloeding is. Ik ben dus geboren tussen de hoogstammen bijna eigenlijk dus. En zodoende dat ik ook dat gevoel in mijn werken kan leggen. Aukje Willemsen. Hallo, Emiel en de kunst, hallo. Van harte welkom. Ja, waar zijn we hier precies? We zijn hier in de galerie Art in Maupertuis, Moorveldsberg. En ja, daarom vind ik het zo leuk dat hij nu hier in deze galerie exposeert. Want ik heb 5 jaar lang achter hem aangelopen. U heeft 5 jaar lang achter Tom Franke aangelopen? Ja, niet te geloven. Hij is ook een leuke man, maar ik heb zelf veel leukere. Of nog leuk. Maar ik vond het zo fijn als hij hier zou willen exposeren. Ja, maar dan moet er een reden zijn als je al zo lang achter een schilder aangaat die Maas en Maaslandschappen schildert. Wat is er dan de reden om hem te laten exposeren? Wat is er zo bijzonder aan? Ja, de bijzondere is dat het Limburgse landschap is. Het pure Limburgse landschap waaruit straalt dat hij van het landschap houdt. En dat hij achter ieder penseelstreekje zijn inzet heeft en zijn liefde. En dat kan je voelen en dat kan je zien. Het geel komt op me af. Ja, meteen een schilderij wat hier aan de veldkruis tussen koolzaad staat. Hier. Het vliegt er eigenlijk uit. Dat komt ook door die... En heel ontzettend fijn. Heel realistisch, poëtisch realistisch noemen ze dat ook wel. Nou, dat werkje is 15 bij 50 centimeter. Daar heb ik ongeveer een 120 uur op geschilderd. Dus. Wacht even, poëtisch realistisch, dat moet u me uitleggen. Ja, poëtisch realisme, ja, dat is eigenlijk poëtisch een beetje, ik laat het landschap een beetje verdromen. Dus ik maak nooit de werkelijkheid zoals dat is. Geen mensen, weinig gebouwen. Als hij die maakt, dan zijn ze ook heel secuur. En dan heeft hij er soms wel 800 tot 900 uur in een gebouw zitten om al die steentjes te doen. Ik ben dus gewoon een hele middag alleen met gras aan het schilderen. Maar als het dan af is, dan komt er nog eens 3, 4 lagen gras op ditzelfde spiertje heen. Dus met hoe doe je dat zelf aan? Als het klaar is, dan de bevrediging, het gevoel van, wauw, dat is toch wel geworden zoals ik wil. Maar niet altijd hoor, ik ben niet altijd tevreden over schilderijen. Wanneer bent u tevreden dan? Ja, dat ik er dikwijls, ja, terug op het atelier heb ik het dan staan, ga ik er heel ervoor zitten, naar kijken en naar kijken, dikwijls iedere dag zo'n half uur, maar kijken. Ik vind het altijd moeilijk in een schilderij, wanneer hou je op met schilderen? Goed is goed, zeg ik dan. Dat is een goede vraag, wanneer hou je op met schilderen volgens u? Nou, als het goed is. En, wat is goed dan natuurlijk? Ja, precies, dat is ervaring. Want een heleboel jonge schilders die gaan te ver door en die hebben dan een goed schilderij. Ze vinden het mooi, maar dan gaan ze door en dan is het te ver. Je kunt dus wel met een loop daarnaar kijken, zoals toevallig hier die knotwillig tussen het korenveld. En ieder mens ziet wat in een knotwillig. Oh, daar komt een mevrouw met een loep aan. Wacht even kijken. Ik kijk even. Er zitten klaprozen tussen. Oh, heel fijn. Je kunt ze bijna met zo'n loep tellen. Hoe lang bent u daarmee bezig? Hier ben ik ongeveer een 350 uur mee bezig, 400 uur. Want het was ieder korenveld in het verre weg. Dan het pointillisme, dat is heel dun aangestipt allemaal. Ja. Uit de losse pols? Uit de losse pols. En Ton heeft die ervaring? En Ton heeft die ervaring en Ton heeft het gevoel. En ik denk ook dat zijn vrouw Agnes zegt, Ton, nu is het goed. En daarom zijn Ton zijn schilderijen
eigenlijk in mijn ogen perfect. Toen kwam ik tot een ontdekking dat boven die knot iets op een Christuskop leek. Terwijl ik dus niks met koppen of mensen dus... Nee, want dat mag niet. Niks in de natuur. Nee, dat heb ik al verteld. Maar als je dan dus de loep pakt, je kijkt hiernaar, zie je dus een Christuskop. Dus. Is het niet iets te ouderwets, bedoel ik met... Ja, dat vind ik best wel een goede vraag. En het antwoord is misschien wel. Maar er zijn nog een heleboel ouderwetse, als je dat zo wil noemen. En het is ook zo dat het realisme komt helemaal terug. Als een schilderij mooi is het nooit ouderwets. Ik denk dat het gekomen is van een broer van mij, die schilderde ook. En ik was toen, ik kan me het herinneren, jaren 7, 8. En ik vond dat zo met die olieverf, dat rook zo lekker. En ik kreeg af en toe wel eens een typetje olieverf van hem. En ik wilde graag ook wel eens wat schilderen. Maar ik had geen doek. Nou had ik aan moeder een beddenlaken gevraagd. Dat heb ik met grondverf in de stal, had ik nog wat grondverf gevonden. Heb ik dat helemaal gegrondverfd. Fijn opgespannen met penijzes. Op zo'n vliegtuiglatjes. En dan ben ik beginnen te schilderen. Ik kwam tot ontdekking, ik heb te min olieverf, dat is niks. Maar had ik nog type tandpasta liggen. En daar had ik genoeg van. Had mam genoeg van. Dan heb ik dus die olieverf gemengd met die tandpasta. En dat de kleine Tom Frankie erop geschilderd. Maar het schuinde ontzettend natuurlijk. Na een paar dagen dus kwam ik de krakelee aan. Maar krijg je dat na 50, 60 jaar, als het niet goed... Maar u was er zo mee bezig als op zo'n jonge leeftijd, meteen Ja, al fascinatie voor het schilderen. Ja, eigenlijk het scheppen van die landschappen. Nou eindig ik in de serie Emil en de Kunst altijd met een gedachte van een kunstenaar dat in een zogenaamd gedachtenboek komt. Wat is de gedachte van Tom Franken? De toeschouwer dus op een poëtisch, realistisch, ambachtelijke stijl te laten zien wat ze normaal over het hoofd zien. Dus ons mooi Limburgs landschap. Ik blijf ook kijken naar de schilderijen en ik ga dadelijk weer mooi door het landschap terug naar huis. Dank u wel, Tom fijn. Franken. Oké, dankjewel ook.